Hey, hallo Giel hier en welkom bij Het Trending. In een paar minuten ben je helemaal bij over datgene wat er trending is. En je ziet het, een andere locatie. Ik ben namelijk hier op de Dutch YouTube Gathering. Ja, en natuurlijk trending sinds vrijdagavond de plotselinge dood van Tim Bergling, oftewel Avicii natuurlijk. Ja, het is gewoon ongeloofwaardig, joh. Dus ik weet gewoon niet zo goed wat ik erop moet zeggen. Ik merkte wel dat de gezonde jongen die ik kende uit 2011, toen I Could Be The One maakte in Stockholm, die was er op dat moment niet echt. En dat was wel toch wel heftig om te zien. Toen ik die docu van hem keek ook, ik wou dat ik daarbij was, dat ik hem daarin kon begeleiden. Maar hij is, op een gegeven moment is hij zo goed afgeschermd, hè, door zijn management en niemand kon echt meer contact komen met hem. Maar ja, ik had absoluut wel meer contact met hem willen hebben. Ik denk gewoon dat je een jongen als Avicii moet je af en toe gewoon tegen zichzelf beschermen. En ik denk dat dat te weinig is gebeurd. En ook hier op de Gathering was het talk of the town. Ik vroeg een aantal YouTubers hoe zij het nieuws hadden gehoord. Ik kreeg helemaal kippenvel toen ik de push... Ik dacht, het is een fout of zo. Ja. Of misschien een hoax, weet je wel, dat het niet waar is. Maar ja, ik had al natuurlijk in die documentaire gezien dat het niet goed met hem ging. En dan is 1 plus 1 wel 2 helaas. Ik zat in de auto en ik dacht, holy shit, mijn moeder stuurde een berichtje. Ze zei, Avicii is overleden. Ik dacht, huh? Ik dacht, nee, ze bedoelt sowieso een andere Avicii of zo. Er is iemand die ook zo heet. En toen keek ik zo op AD en toen dacht ik, huh? Ik schrok echt. Ik heb echt serieus, want Jutje liep toen de supermarkt in en die kwam terug. En ik zei het zo en ik viel echt gewoon helemaal stil. En ik heb toen de hele autorit allemaal nog zijn muziek zitten luisteren. Michael, een vriend van mij, kreeg een bericht van zijn vriendin van, hey, Avicii is overleden. Ja. Hé, what the fuck? Avicii is dood. Iedereen zei van, ja, dat is echt al een uur bekend. ik kwam er nu weer net te laat mee, maar nee, echt heftig nieuws. Ik ga helemaal niet vaak naar concerten of festivals, maar ik ben samen met mijn beste maatje in de Ziggo Dome naar een fietsje wezen kijken. En dat was intens, dat was zo vet. Ja, ik ken hem niet persoonlijk natuurlijk, dus ja, je vindt het heel erg jammer dat zo iemand op zo'n leeftijd is overleden. Ik had ook een stukje van die documentaire gezien. Dan zag je hem ook helemaal vermoeid en zo, dus ja... Iedereen denkt het te weten, zeg maar, van wat er gebeurd is, maar ja, je kunt er geen uitspraak over doen. Ik stond op het punt om te livestreamen. Oh. Het was echt, het gebeurde wat, 7:15 dat het nieuws eruit werd gebracht. Ik moest om 8:00 live namelijk. Dus we hebben eerst een paar minuten even besteed aan Avicii en het even besproken met de mensen die keken. Ja, zonde natuurlijk. Ja. Ik heb van hier en daar een beetje gehoord dat hij al met gezondheidsproblemen zat te dubbelen. Dus zonde. En hier op The Gathering zijn ook heel veel jonge creators die het ook wel kennen. Hè? Die druk, nieuwe video maken, fans die iets van ze willen. Dus ik vroeg aan hun of ze daar zelf ook wel last van hadden. In zekere zin herken je dat wel, ja. Want wij betrappen ons er allebei wel eens op dat we bijvoorbeeld niet op vakantie gaan. En dat we alleen maar doorgaan en dan boeken we een vakantie en dan gaat het weer niet door omdat we iets te druk hebben. En ja, dus het is heel erg belangrijk om wel je rust te pakken natuurlijk. Nou, ik bescherm mezelf daarin wel heel erg goed. Ik vind het al heel snel te veel. Dus ik zeg heel vaak gewoon, nee, die week heb ik al heel veel dingen. Niet mentaal of zo. Het is niet zo dat je daar psychische problemen... Ja, jij hebt wel. Nee, ik heb op een gegeven moment heb ik inderdaad iets gehad in mijn hoofd. Dat ik echt gewoon rare shit zag s'nachts. Dat ik flitsen in mijn hoofd. Rare shit. Gewoon... Toen dacht ik van, oké, nu moet ik echt even rustig gaan doen. Dan heb ik het even op een laag pitje gezet. 3 maanden naar Azië. Nee, dat heb ik gewoon even op een laag pitje gezet voor 1 of 2 weken. En toen ging het wel weer. Maar ik weet nu wel van mezelf van, oké, als ik voel het ook aankomen. En dan moet ik bij mezelf ook gewoon tegen mezelf gewoon zeggen van, Jesper, even rustig gaan. Je kunt gewoon uit het niets een bloedneus krijgen. En dat is wel een beetje door stress of in ieder geval door... Ik denk dat dat wel dat met bepaalde werkdruk te maken heeft, absoluut. En dan is het gewoon tijd om eventjes een stap terug te nemen en dat doe je dan ook. En dat is luisteren naar je lichaam. Ja. Tuurlijk wel, dat het gewoon even, dan kruipt het op je in en dan kan dat er wel even bij inzinken. En een beetje, hoe heet dat, een zenuwaanval of zoiets. Ja. Ja, dat is er wel eens bij ingekropen, ja. Heftig. Ja, nee, ik probeer echt niet te veel in een week te plannen, want ik ben heel erg gevoelig. Dus alle prikkels die ik krijg van buitenaf, dat maakt me ook nog eens heel erg moe. Dus ja. Ja, ik weet niet. Het mooie daaraan is dat je er weer sterker uitkomt. Tenminste, heb ik zelf dan. Heb je wel een knalletje, maar dan ga je weer gelijk omhoog. En sinds die tijd geef je vaker je grens aan? Of?
Dat ook, maar daarentegen ben ik ook weer koppig en ga ik graag die grens weer opzoeken. Ik ben wel laatst naar de cardioloog geweest, zeg maar, voor controle over mijn hart dan. En dat was gewoon allemaal goed, maar dat krijg ik omdat ik heel vaak hartkloppingen kreeg. Ik weet niet of dat met stress te maken kan hebben en zo, maar voor de rest is het gewoon eigenlijk heb ik helemaal niks. Je mag eigenlijk nooit rusten, je mag eigenlijk niet stil zijn. Je mag niet zeggen van, hey, weet je, ik heb echt een zware dag gehad, ik kan nu echt geen foto met je maken. Nee. Dat bestaat eigenlijk gewoon niet, dat mag niet. En ik vind het eigenlijk bijna jammer dat het zo is. Het gaat in vlagen en soms gaat het dan minder en dan raak je wel gedemotiveerd. Dan denk ik, shit, straks lopen we campagnes mis of weet ik het allemaal. Weet je wel, van we moeten echt weer aan de bak. Dus ja, ik voel die druk af en toe wel, ja. Ik snap het ook wel deels vanuit het andere perspectief. Ja. Van het eigen perspectief vind ik wel jammer dat mensen hebben er niet echt begrip voor als jij een kutdag hebt of als je even boos kijkt of... Nee. Als je wat minder voelt. Ik kom echt net kijken. Dus voor nu is het nog allemaal leuk, allemaal nieuw en top. En ik zit ineens naast ome Giel. Hey. Hoe fantastisch is dat? Maar ik kan me wel voorstellen dat het wel echt heel erg heftig is. Maar ja, kijk, zo groot wordt het bij mij niet. Bij mij wordt het hooguit Giel die zegt, hey, mag ik je een vraag stellen? En ja. Oh, wat leuk. Ja, ja. Het kan ook irritant zijn, maar ik kan het zeggen. Nu nog niet. Nee. Ja, en hoe suf dat misschien ook klinkt, maar het is wel waar. Gelukkig hebben we zijn muziek nog. En die duikt nu in alle soorten en maten op. Zoals hier in Utrecht, de Dom. En in zijn thuisland Zweden, een prachtige herdenking. Avicii, Tim, werd 28 jaar. En tot zover deze trending vanaf de Dutch YouTube Gathering. Er komen meer video's aan met echt gekke dingen die de YouTubers al hier gedaan hebben. Onder andere sprak ik met Onnedi nog over haar roast. Dat zie je aankomende week. Vergeet vooral niet te abonneren op trending. En tot de volgende.